Welkom in Marta's atelier. Vorige week heb ik hier van dit schilderij de achtergrond geschilderd. Nu zal ik de bloemen inschilderen, waarna ik nogmaals de achtergrond zal bekijken om eventueel nog hier en daar wat verandering aan te brengen. Ik begin dus met de donkerste partij in de bloem. Ik heb hier en daar toch de vorm van de bloem weggeschilderd, maar dat is niet erg. Ik ga ze er zo weer gaan inzetten. Ik probeer nu naar de vorm te kijken van wat ik zie in de donkere partijen. Gelukkig heb ik toch hier en daar een bloem ingetekend op voorhand wat ik erin wou zetten, dus het is een beetje een wegenkaart van mij of voor mij. Hier in dit hoekje wil ik ook wel iets van rood. Dus ik zie direct dat mijn achtergrond, dat ik die echt wel nog zal moeten bewerken, want ik wil bepaalde bloemen wazig maken. En dat kan ik door de tonaliteit van de bloemen en de achtergrond naar elkaar toe te halen. Dit is nu een eerste laag. Het is een beetje een zoeken naar wat ik juist, of waar ik juist naartoe wil.
zal een beetje zoeken waar alles zit. Ik vind poppies schilderen nogal moeilijk. Ik heb al veel schilderijtjes gezien met poppies. Maar poppies zijn zo fragiel. En om dat weer te geven, dat is echt niet de fragiliteit van die bloemen. Dus we gaan ons best doen om dat echt wel te gaan weergeven. Ik gebruik nu ook puur cadmium op de eerst aangezette kleur. En die vermengt zich natuurlijk onmiddellijk met hetgeen hieronder zit. Dus hier ben ik niet juist. Er zit hier een licht vlekje. Er zitten hier echt heel veel bloemen tussen het gras. Dus ik zal toch proberen weer te geven dat die bloemen daar zitten, maar ze mogen niet te veel aandacht krijgen.
Dus nu ga ik hier die hele donkere partij inbrengen. Ik ga zien of het niet donker genoeg. Nu heb ik wat van mijn donkergroene menging. Ik heb daar nog wat gebrande omber bij gevoegd. En wat cadmiumrood opnieuw.
Ik denk dat ik het een klein beetje laat drogen, om beter die stengeltjes te kunnen inschilderen. Ja, dat ga ik doen. Ik ga dit opnieuw laten drogen, om dan gemakkelijker hier die grassen te kunnen schilderen, zonder dat ik mij hoef zorgen te maken om eventueel die bloemen hier weg te schilderen. Oké. Dan kom ik opnieuw bij jullie terug. Tot dan. Dag. Ziezo, nu heb ik hier en daar wat grassen bijgeschilderd. Ik heb ook geprobeerd van wat licht op de stengeltjes te krijgen. En nu laat ik dat opnieuw drogen. Ik herbekijk dat dan binnen een week of misschien wel 2 weken, om te zien of ik er eventueel nog iets kan aan veranderen. Ik stel mij dan de vraag, kan ik daar nog iets aan verbeteren? En als het antwoord nee is, dan blijf ik daar echt wel vanaf. Dat is hoe ik beoordeel of iets af is of als er nog moet aan gewerkt worden. Want dat is altijd een moeilijke vraag natuurlijk, van ja, moet ik daar nog aan verder schilderen of niet? Dus vraag gewoon aan jezelf, kan ik er eventueel nog iets aan verbeteren? Is het antwoord nee, stop ermee. Zoals jullie misschien al gemerkt hebben, ik werk altijd in lagen. Ik begin met de tekening op het canvas te zetten. Daarna breng ik een onderschildering aan. Eventueel een grisaille, al naar gelang het onderwerp. En dan begin ik met kleurlagen. Nu, waarom doe ik dat? Ik vind het voor mij de gemakkelijkste manier om te gaan schilderen, omdat ik steeds kan oordelen over mijn werk, of het goed staat, ja dan nee. Je kan natuurlijk ook zoiets à la prima gaan schilderen, maar dan moet je wel bereid zijn om tamelijk lang te gaan schilderen aan een onderwerp. Dus als je zoals ik wat met de rug sukkelt, aangezien ik hier al 6 decennia lang op deze planeet rondloop, is dit voor mij de gemakkelijkste manier om te gaan werken. Maar je kan natuurlijk ook à la prima gaan schilderen. Wel moet je dan zien van, als je kleur opbrengt en je hebt een natte onderlaag, dat je niet te veel gaat gaan wrijven in die natte onderlaag. Anders beginnen de kleuren te mengen en krijg je een soort modder. Dus als je werkt zoals ik werk, dan is het gevaar van modder niet aanwezig. En daarmee vind ik het ook een heel aangename manier om te schilderen. Ziezo, beste mensen, dit was het voor deze video. Hopelijk tot in een volgende. Blijf schilderen, blijf tekenen en tot dan. Dag!